Zo'n 2003 had Sint-Anne onder andere van het dorp een AZC met haast 400 bewoners. Het Centraal Orgaan Opvang Asielziekers wil de groen aankeepje om daar voor de komende 15 jaar een zogenaamd dwarsum centrum te vestigen. Het plan is in grote halen bij de gemeente bekend. Men wil de bewenning dus permanenter maken. Dat wil zeggen gewoon huizen eigenlijk. En hoe dat gebouwen van stien en net zoals hier nou ik nog caravans bijvoorbeeld. Zijn AZC stiert al in Winterswijk en soks wil het COA nou ook in Sint-Anne bouwen. Het kan nevens het COA alleen nog uit als er meer dan 450 asielziekers komen te wonen. Het plan valt net bij elke inlieke goed. Ze had plaatselijk belang jet in het dorp. Hier geloeden uit het dorp ik dat mensen zich net prettig voelen om hier te winkelen of naar de bank te gaan om daar te pinnen enzovoort. Er zijn een aantal ondernemers die dat ventileerd hebben. Er is hier een aanval. Er zijn mensen die zeggen dat ik een groep in een winkel krijg, viel ik me net lekker. Plaatselijk belang zei er voetendaliks bij dat de Bilkert zelf volle vaker hoe de schreef gaan als asielziekers. Ook politie en gemeente constateren dat er haast geen problemen binnen door AZC-bewoners. Uiteraard zullen er mensen wezen die zich onveiliger voelen. Misschien dan oors. Maar dat is net iets wat zo'n groot item is hier op het beeld als het nou juster jong misschien in de vergadering en op plaatselijk belang naar voren gebracht is.